Beste meesken, van harte welkom alle jaren bij deze Frieske Vesper. Jemme hier al in de kerk en vanzelfs ik de meesken thuis. Van de jongen in is us vagonger Geeske Bies en Peter van der Zwaag bespeelt bij het Wargel. De muziek wordt verzwargen door het Huizemer Kwartet en uw vadrager is Alex Riemersma. Uit naam van de commissie meesk ik je me alle jaren een zegende dienst. En dan steek ik nou eerst de kerst noemen. Uws helper is de Heere. O God, zocht naar uws om. Lid uws Heer, jouw liefde zijn. O Heer, jer uws gebed. En lid uws roepen tot jou komen. We zongen,
Mijn God us gunst en zegen jaan. Maar hij het antlit oeris luchtsje litte, dat ze op ieder witte maaien, hoe jou doggen, en bij alle volken, hoe jou helpen. De volken matten jou loofje, God, alle volken matten jou loofje. De naasjes matten blied wezen en jubelje, om jou de volken rechtvaardig behandelen, nevens het goddelijke recht. En op ierde de naasjes lieden. De volken matten jou loofje, God. Alle volken matten jou loofje. De groen had zijn opbrengst jong. God had u zegenen. Hij zegenet u en alle einden van de aarde matten ontzag hebben voor hem.
Gemeente van Christus. Bij mijn kwarte uitles ga ik me inspireren laten door Nico ter Linden. Mijn zijn boek Het Verhaal Giet. Nog net zo lang verlien hebben we Peers gevierd, goed 4 weken. En in de hartstikken, voorafgaand aan het Peerske verhaal, beweerden opname die Jezus ten afschiet spruts sinds zijn vreugden. En de lezing die we van een jong jaren, die jet ik bied die afschiets worden. Die worden spruts Jezus om zijn vreugden te troosten. Het binde zal neemde ik ben worden. Het eerste daarvan is, ik ben het levende breed. Dat staat in Johannes 6. Oren, ik ben worden binnen. Ik ben de wei, de waarheid en het leven. Ik ben de door en ik ben de goede hoorder. Nevens de evangelist Johannes is Israëls roeping in Jezus ter vervulling kwam. Jezus zo'n vrede deersterren. Maar in het Johannes-evangelie wordt dat on 5 keer ta zijn verheerlijking neemt. Jezus stiert voor zijn roeping en wilde wij aan een eind te gaan, zodat Gods glorie zichtbaar wordt voor de mensen. Wat hem in het leven voor eigen stiert, zal nij zijn deer net dat verliezen jaren. Maar het verhaal van Gods liefde zal het verhaal van een levende wezen. Dat verhaal zal altijd weer verkondigen worden, van geslacht op geslacht. Jacob, Mozes en Josia hebben voor haar deer ik worden ten afschiet sprutsen voor de achterblijvers. Jezus vreegt zijn vreugden om zijn werk voor te zetten. Hij gaat naar zijn heid in de hemel en zijn leerlingen blijven op aarde, terwijl de liefde bij ze verbonden. In de lezing van Joon vergelijkt Jezus hemzelf met de druivenbeem. Ik ben de wiere druivenbeem en mijn heid is de wienbouwer. Mijn volgelingen zijn de ranken. Zolang de ranken verbonden binnen met de stam van de druivenbeem, kan ze vrucht aan. Elke rank die geen vrucht draagt, wordt afsneden. En elke rank die wel vrucht draagt, wordt snoeid. Zodat er nog meer vruchten aankomen. Je bent al snoeid, troch het woord dat ik daar hem sprutsen ha, zei Jezus. Blijf met mij verbonden, zodat ik met je verbonden blijf. Een rank kan uit hemzelf geen vrucht dragen, maar alleenig in verbondens met de wienstok. Jezus zei dat net om op te scheppen. Maar om aan te gaan dat hoe meer een mens verbonden blijft met de levenskracht van God en hoe intenser hij of zij de verbondens met de heid en de zoon beleeft, hoe vruchtbaarder hij of zij wordt. De Bijbel is een rijk, maar ook complex boek, vol met symboliek. Het wienhof is in de Bijbel het symbool van Israël. En de wienbouwer is het symbool van de eeuwige. In Jesaja 5 staat een verhaal van een wienbouwer die wakker vliegdieren had op zijn wienhof. Maar de opbrengst valt ook zo af. De druiven zijn zoer en wild. De eigenaar van het wienhof is teleurgesteld. Maar hij loekt zijn hand net voor altijd van zijn wienhof af. Het eerste ik ben wordt is ik ben het levende breed. De wiere druivenbeem dat we jong verlezen is het zonde en laatste ik ben wordt. En het verwijst naar de wien. Als Jezus voor de laatste keer met zijn vrienden het Pesachmeel had, breekt hij het breed en deelt er het uit en hij schenkt de wien. Als je van die wien drinken, denk dan om mij, zegt Jezus. Wie denken aan Jezus waarom? En binnen mij hem en mij een waar verbonden, als wie breed en wien mij wat delen. Jezus joeg zijn leerlingen de opdracht om heel tijd op een ei breed en wien mij wat te delen, om daarover om te denken.
Daar is vanzelf nog een hele soort meer over te vertellen. Maar dat leent hem net voor een hele kwatte inleiding. Daarom liet ik dat je verder gebeuren. Maar mij het zou wezen dat we iepen worden voor het woord van God. En dat dit woord ons vervult van heilige geest, die ons leven vruchtbaar maakt. In goeden, zonder grenzen, vanwege Jezus, ons levende Heer. Dat we als wienranken mij verbonden binnen. En voordat we dan naast het tekstgedeelte lezen, wil ik nog een oorstukje voorlezen. Want een soort bibelverhaal, die binnen al zo vaak verteld, en die hebben ik al zo vaak jet, dat we ze haast wel dreamen kennen. Maar hoe kan dat nou levende verhalen worden? Die ons weer te leven wekken en opstaan laten. En soms is daar een andere manier van hartje van nodig. En ik jerde daar ook deze nieuwsgierige kleesterpodcast over. Isabella Wijnberg is lid van de religieuze gemeenschap Emmanuel op een Zuidas in Amsterdam. Die werkt daar als advocaat en mediator. En ze vertelde over een peteer met een jongere collega. Die haar vertelde dat er de middags net op kantoor wezen zo, omdat er naar een cursus moest. Hier er net volle zin aan. En ze vregen waarom net, want het is toch altijd mooi om wat te leren. Het wie zo dreig en hier eist alles al jet op en leert op universiteit. Dan riet Isabella hem aan om in een verhaal naar één interessant punt op zoek te gaan. Dat hij haar eigen manier van hartje verloren. En ze hier nog volle minder saaie verhalen, preken en lezings. En dan jouwt ze haar jongere collega een opdracht mee. Beziek je in die cursus op te letten dat er één nij of interessant punt voor die bij is. Eén is genoeg. De orendeis vertelt haar collega optijn dat er genoten hier voor zijn cursus. En dat er genoeg nieuwsgierige dingen zijn worden. En misschien dat je hem nou ook eens op een andere manier naar de bibellezing hartje kennen, als dat je hem wend binnen. Dat je hem nou eens op zoek gaat naar één nij en nieuwsgierig ding. Wie hartje nou naar de lezing die Alex Marcel. De echte druivenbeem. Ik ben de echte druivenbeem en mijn huid is de hofker. Elke rank om mij die geen vrucht jouwt, die haalt het eruit. En elke rank die vol vrucht jouwt, maakt het te zuiver, dat die namste meer vrucht jou maai. Nou binnen jemme al zuiver, troch het wut dat ik het in jem zijn haf. Blijf dan met mij verboen, liek als ik met jemme. Liek als de rank uit hemzelf geen vrucht jaan kan, als er net onder druiven ben blijft, zo kennen jemme het lieke min als jemme net met mij verbonden blijven. Ik ben de druivenbeem, jemme de ranken. Die in mij blijft, liek als ik in hem, die jouwt gans vrucht. Want boete mij om, ken je hem niet van. Die net met mij verbonden blijft, wordt voortsmieten, liek als de rank en verwielet. Men vandelt ze bij en waar en smiet ze in het vuur en dan verbranden ze. Als je me met mij verbonden blijft
en on mijn woorden vasthouden, vraag je dan maar wat je me hebben willen en je hem zullen uitkrijgen. Daar wordt mijn hart mij eren dat je me gans vrucht jouwen en dan zullen je me mijn leerlingen wezen. Ons hier deze lezing.
Ik lees het gedicht van Verder Skurer, De vruchtbeer. Een vruchtbeer die het geen vruchten biedt, maar enkel vol in de bladeren stiert, daar had geen een wat aan. Een man die het mooie praatjes houdt, maar niet dat staan brengt van de brood, is in een groen bedongen. De vruchtbeer met zijn loze pracht vertwarket in één winternacht, wordt roeit als weerlis hout. Het idelheid vol pronk en schien, daar zit voor God geen weerde in, omdat het geen vruchten houdt. Als God die troch de bladeren heen sjocht, bij mij geen risping vinden mocht, word ik als brandhout waai. Heer, jouw mijn stam, in zinnen en rein, dat ik als goede beem in een ein toch vruchtbaar wezen mag.
Let ons mij maar bidden. Eeuwige, we danken jou voor jouw verborgen onwijzigers onder us. We danken jou voor de druivenbeem die jou onder us planten ha. Jezus, de libbene. Mij wie alle jaar verbonden blijven met hem en vrucht aan. Vruchten van gerechtigheid en liefde. Ter heil van deze wereld. Zo bidden we. Goede God, we bidden voor uw vrouw. Aan de ene kant is er de pracht van de maaitijd. Het jonge grien en de vogels niet zongen. Aan de andere kant binnen zo'n soort spanningen. Dichtbij, in uw eigen leven en in uw families. In uw land, dat we nog altijd geen regeer hebben. En verder voort, dat we alle dagen de krantenkoppen en televisiebeelden van sjoggen. Het oorlogsgeweld, de vernielings, de deer en verschrikking. De hopeloosheid van zoveel mensen, zoals wie. We bidden voor de vluchtelingen en de jingen zonder thuis. Dat we haar net vergeten of net zien willen, maar dat we er voor haar wezen maaien. Voor alle mensen die geen vreugde meer kennen en verwaten dagen, oorginnen in nachten van sliepeloosheid, angst en pine, bidden we. Maar jouw licht voor haar een teken van hoop wezen. Zo bidden we. We bidden voor de zieken die dus leef binnen. Voor wat net lang meer te leven ha. En voor wat haar loslitten matten. Maar je de meesten voor wat het leven te pijnlijk is, een veilige haven vinden bij jou. Schenk geduld en vrede aan de jingen die het vol onrust zitten. En krijgt aan de jingen die te zwaar voor oren hebben. Zo bidden we. In de stilte vertrouwen we jou, God, wat nimmer oors voor uw sissen kan.
In uw het en in uw huis. De zijne van God. In uw komen en in uw gaan. In uw leven, op uw ziektocht. Bij de eind, na het begin. Amen.